bij het programma Gewest Friesland. Dat programma brengt alle sneunten reportages uit die wien in het programma Van Gewest tot Gewest. En dat zijn dan de Friese reportages. Die Friese reportages die waren eigenlijk altijd maken door Johan van der Zee. Daar ben we nu ook op bezitten, maar dan maken we even weer om naar een paar weken geleden, 3 februari, want toen waren de Piet van der Zee prijs Utrecht en dan moest Johan van der Zee even wat vertellen. En daar heb ik een onderwerp over. Piet wie die heid. Ja. Ja? Ja. Toneelman. Ja. Bist u daarom altijd dat wij in de reportages van Gewest hebben geweest, zo'n soort toneeltje? Hoor? Dat had er vers met de maken. Ja, zeker. Ik had zelf ook toch dat ik onder toneel geen zoer. Ik zoek naar de Academie voor Expressie, Woord en Gebaar. En ik ga hier bij een semi-beroeps toneelgezelschap spelen. Ja? Het Lieds-Fries toneel. Oké. Ja. Maar nee. Het wie toch net. En zo ben ik in die periode bij de Ronhoutlaan gekomen. Dus hij zei wel eens, er moest maar wat met die stem van. Ja, maar dus best een misleerde toneelspeler. Ik ben een misleerde toneelspeler, daar komt het op del. Ja. De Piet van der Zee-prijs is voor iemand die wat bezutten had in de toneelwereld in Friesland. Bouke Oldenhof had hem gekregen een paar weken geleden. Dat is verzinnen? Ja, dat is heel mooi verzinnen. Ja. Maar nu gaan we naar een reportage uit 1994 en toen wisten we net dat deze man ooit, want die prijs bestiert dan niet eens, dat die prijs krijgt. Nee. Maar ik dacht het misschien, en daarom mag ik die reportage maken. Maar ja, toneelstuk De Rolbreer, wat houdt dat in? Nou, dat speelt hem al in het plak werd Bouke Bennett. Ja, de kroeg De Rolbreer. Ja. En dat hier wat te maken met een ringje of zo, dat daar verstoppen wie. En een van de boerlieu komt ook in het programma voor om te vertellen hoe dat precies zit. En Bouke had voor dit toneelstuk een nieuwe taal maken. Een soort Noordertaal. Ja. De Joop Wittermans en Winnie Wilhelm, ja. Die spreken dus een taal die een heel soort noordelijke elementen had. Maar geen Fries is, geen Grijnzers. Maar er zit een stuk in de reportage dat het heel goed in Jerk is. Het is geen Fries, het is geen Grijnzers, maar het is een soort meng van. En dat had Bouke, heel knap had er dat maken. Ja, maar dat is ook moeilijk om te spinnen. Ja, maar dat dienen ze dus heel goed. Zullen we als eerste eens even een sjen? Ja. Joop Wittermans en Winnie Wilhelm in 1994. Het was toen nog niet zo groot als nou, hè? Het verlof. Want zie, jullie hebben daar dus nou die wand, hè? Die verlaging, zou ik maar zeggen. Dat jullie dat dichtmaken kunt bij het winter. Vanwege de warmte en de stokerij zeker, hè? Ja, hoe is het? Tot die balk. Ziet die balk. De planken die lopen daar naartoe, tot recht onder aan die balk aan toe, want dat hebben ze zo gelaten, daar kan je het nog aan weer. En daar was dus de kamer achter? Ja, toen hebben wij hier nog vaak geweest, hoor. Toen haar vader nog goed was en haar moeder. Want haar moeder, die zat altijd in die hoek daar. Bij Rolbrug lopen fantasie en werkelijkheid door elkaar. Bouke Oldenhof, die hier bij Tienje in Friesland woont, schreef een toneelstuk in een verzonnen dialect over mensen in zijn café. Ja, voorheen was alles anders. Want er was een strontbult, die was daar, waar nou jullie garage is. Dat stonk altijd, maar wel lekker. Jij stonk ook. Ja, maar nou niet meer. Nee, wij mochten hier altijd graag wezen. Toen ik jullie vroeg om een fragment hier te spelen, toen zei je nee. Waarom? Ja. Nou, omdat wij vinden, en het is ook zo, dat het stuk niet per se over dit café gaat. Bouke heeft het stuk boven de realiteit uitgetrokken. Dus de mensen die wij spelen, dat zijn niet de mensen die per se hier komen, die kunnen overal zijn. En de locatie wat zich afspeelt kan ook overal zijn. Jij mocht hier toch ook altijd graag wezen, maatje? Kan me niet zoveel verschillen. Zij mocht hier ook altijd graag wezen, hoor. Ik mocht altijd graag bij oom Sigrid wezen. Ik was een keer 's morgens weg op de fiets weg, zomaar romslooms. En toen werd het laat en dan werd het duister. Nee, donker. Door die taal breng je een vreemd element erin, waardoor het niet gaat over twee toevallige mensen, maar doordat je dat vervreemdt in zo'n taal,
krijg aan de ene kant wel dat het een dialect is. Want ik vond dat het iets dialectisch, iets streekgebonden zou moeten hebben. Maar dat het aan de andere kant ook een wat algemenere waarde krijgt. Dat was mijn bedoeling daarmee. Hoe maak je zo'n taal? Ja, die ontstaat. Dat is heel curieus. Dat bedenk je ook niet. Je begrijpt zo'n eerste zin. En dan op een gegeven moment reken je uit wat je doet. Ik heb er dus een aantal Friese woorden in, een aantal Groningse woorden in. Die vallen ook op. Maar wat misschien minder opvalt is dat er geen enkele zin loopt. Dat persoonsvormen weggelaten worden. Dat vervoegingen van werkwoorden niet kloppen. Dat zwakke en sterke werkwoorden door elkaar gehaald worden. Dus er is van alles en nog wat mee uitgehaald. Waardoor je wel de sfeer krijgt dat het een dialect is en dat het ergens gesproken zou worden. Maar het wordt echt nergens in Nederland gesproken zo. En ik denk, tjoe maar. En ik was toevallig op oom Sieger toegereden. Dus toen schimmerde het al en er was er geen een bij de weg. Nobody. Dus ik zeg bij mezelf, Maartje, jij gaat bij oom Sieger. Oom Sieger is ook alleenig en oom vindt bezoek altijd goed. Bij oom Sieger komt het niet zo dat je zegt, hij is niet getrouwd, zie. Heb jij bij oom Sieger? Wat bedoel je? Nou, gewoon. Ja, gewoon. Nou, dat hoef je toch niet allemaal te vertellen. Ik bedoel, die mensen... Daar trek ik me niks van aan. No, sir. Toen ik dat stuk las, had ik er heel veel herkenning bij. Maar dat komt ook omdat ik geboren ben tegenover een café. Een gelijksoortig café als dit. Dus ik zag het meteen voor mij. En ik was in eerste instantie ook geneigd, hè? Ik niet. Jij niet? Ongeneigd om het in het Fries te doen. Van ja, dat is in het Fries. Maar... dus ik moest mij wel even omschakelen om daar een andere taal te gaan spreken. Maar ik heb wel de Friese afkomst van mij daarin door laten klinken. En de Groningse afkomst? Die er niet is. Wij hadden bedacht dat het toch maar beter was als we het een keer gingen proberen in het Gronings. Omdat als ik het zo zou doen als nu, was het een beetje alsof die vrouw heel erg achterlijk was. Omdat het juist zo'n rare taal is. En toen ik dat in het Gronings een keer heb gedaan, en dat is een soort Gronings wat ik denk, ja, zo hoor ik het en zo kan ik het spreken. Dus het klopt ook helemaal niet, waarschijnlijk. Maar het klinkt wel alsof het iets is, alsof het bestaat. En toen heb ik die ring verstopt achter de balken van het dak. Juffers. Dat zijn juffers. Maar ik kan hem gewoon niet weervinden, hè? Wat? Nou, die ring van Wietse. Oh. Ik heb nog gezocht, dus omdat jullie het kocht, maar ik kan hem gewoon niet weervinden. Ja, omdat het ook niet waar is. Het is wel waar. Het is niet waar. Nog een verstrengeling van de waarheid en de fantasie. In Café Rolbrug moet ooit een ringetje verstopt zijn. Toen had ze dat ringetje hier verstoppen. En dat is nou net meer te zien, want je ziet wel, het is al je vertimmeren nou. Maar dat ringetje dat had hier daar had het dus tussen het oude dak beschot zitten. Maar of het ringetje is tussen de spouwmorden of tussen de planken bijrekken, of er een ordning waar die het nou om had, die het phone had hulp te vallen. Dat ken ik wel natuurlijk, want er laten nou wel meer bewenders hier wennen. Maar het ringetje is voort. Ik heb met Wietse naar bed geweest. Denk ik. Wietse kom wil, dat heb ik wel gemerkt. Met Wietse ben ik overal geweest. En toen Wietse er niet meer was, heb ik overal alleen geweest. Ik was laatst nog in Duitsland in verband met Drielandenpunt. En dat was zonder Wietse, was met reisje van het werk. En nou zal ik het jullie vertellen, hè. Ik was in een café, want ik was in het buitenland. En in dat café praten ze Duits. En ik wilde wat drinken en ik denk, ga er niet voor om liggen. En naar de wc moest ik ook, makkelijk zat. Het is ontzettend geestig. Het zit vol kleine binnenmeertjes van pret en plezier. En je herkent er natuurlijk altijd je eigen onvolkomenheden in. En als je die niet wil herkennen, dan zie je daar de onvolkomenheden van die ene tante in. Of van die ene oom die altijd alleen gebleven is. Maar ja, het is ontzettend. Het neemt ook telkens een loopje met de logica. Ja. We hebben echt allemaal zo'n eigen opvatting van de logica. Zij weet alles en hij weet het op een andere manier. Maar hij denkt ook, nou ja, laat me lullen. Zij is nou eenmaal zo. En dan dat huilen, dat heeft hij geaccepteerd. Dan zie je twee wieken van de molen die elkaar maar niet krijgen konden... maar die wel geaccepteerd hebben dat ze wieken zijn. Dat ze misschien wel een klap van diezelfde molenwiek hebben gehad. Ja. En zulke soort dingen zitten allemaal zo hermetisch in het stuk. Dat stuk is ook zo ontzettend. Als je hier rondkijkt en hier rondloopt, is het ook zo geworteld.
zo echt. Dat als je dat later ziet, dan denk je, oh ja. Maar als je het stuk leest, denk je ook, oh ja. Nou, dat komt omdat het toch een bijzonder talent is, deze man. Maar zij zei, we willen het hier niet spelen. Nee, gelijk hebben ze. Want hier is het al. Hier hoeven zij het niet meer te maken. Nee. En zij moeten het maken. Zij moeten ons juist voor een kaal stuk boord... dat moeten ze tot leven wekken. Daarvan moet je geloven dat dat een café is. Het was op de balk in de bedstee voor het volk, naast het hooivak. Maar dat was leeg. Nou, ik zou er maar om denken. Waarom? Om jezelf en zo. Hij gaf me een deken, hij zei het is tijd en toen ging hij ook liggen. Toen heb ik geslapen omdat ik moe van het fietsen. En ik moest niet eens thuis denken en ook niet dromen. Het was stil die nacht, ook de volgende. Ik heb nooit vernomen dat oom te melken ging, nooit. Maar het was bij tijd zijn leven van kom zo, hè. Naast mijn hoofd en... De rol Bregen, een toneelstuk, maar het maakt net uit waar het spelen waren. Hè? Het is overal spelen. Ja. We hadden in Amsterdam filmen. Oké. Ja. Het is tot heel lang wel spelen. Het weer te verstaan. Nee, het weer absoluut net te verstaan. Dat is mij weer te verstaan. Ja. Bouke Oldenhof had heel wat budget in het Friese toneel. Budget nog een heel soort eigenlijk. Maar dit wie je zien, coming out of zo? Nou, dat weet ik niet. Want volgens mij hier, als Abe Doe al West had of nog komen was, dat weet ik op dit moment eigenlijk net zo goed. Nee, Abe weer in 2000. Toch? Ja. En dit weer in... 1994. Dus Abe moest nog komen. Ja. En orengrote ding die Bouwkijk maken had, die moest net nog komen. Maar hij weer doe al in dit wat budgetten. Ja. Maar hoe komt dat dan? Dan belt Bouke die op. Nou, nee, Bouke heeft je net ook nog bellen. Dit lees ik in de kranten, dat dit er weer of op een andere manier. Maar... Want dat dien je altijd heel soort krant lezen. Dat is... Soort krant lezen, ja. En heel dit minder kranten, dus... Ja, en nog minder, dus dat is goeie. Goed, we zullen naar wat er staat. We gaan naar een reportage van een collega van mij die doe even een collega van Dijwest had, Pieter Seersma. Ja, Pieter die vreeg op een bepaald moment om... die woord televisieervaring opdwam. En had er bij u een aantal onderwerpen koer. Ja. Nou, dat koer. Dat koer. Ja. En de stagiaire, hoe werken? Nee, hij was geen stagiaire. Hij had het, ik weet wel dat het bij dit onderwerp in Lauwersmar... dat ik daar even West had. Ja. Maar ik maar heel even. Ja. Dan Pieter die redde hem wel. Ja. En het monteren moest er dus ik zelf doen. Ja, dat moest er ik zelf doen. Maar zij hien, ik weet net, altijd daarvoor een soort cursus volgen. Okay. Bij een regisseur in Hilversum. Ja. En dus ze hien al wat ondervinding. Ja. Nou, het onderwerp komt in 1984, weer een fel onderwerp. De Kroetfabriek Muiden Chemie. Ja. Wie een ontploffing geweest in Muiden, dus zijn we met de roos heen en dan gaan we maar naar Lauwersmar. Ja. Nou, en die ene helft van Friesland zei dat is best en de andere helft van Friesland zei dat ken het. Nou, laten we eerst maar eens even naar Shandy. Het Kroetfabriek wordt in de Lauwersmar komen zo. Volgende week woensdag valt in het provinciehuis van Friesland de beslissing. Als provinciale staten besluiten het streekplan Friesland te wijzigen ten gunste van de kruidfabriek, lijkt de tij niet meer te keren. Het CDA zal in ieder geval voorstemmen. De factoren van de grote werkloosheid daar in dat gebied, die hebben toch wel gemaakt dat in de totale afweging van wel of geen muidenchemie in het Lauwersmeergebied bij ons in de fractie de richting op is gegaan van toch maar meegaan in een mogelijke streekplanwijziging. Omdat op deze manier hier in dit gebied toch sprake kan zijn van een behoorlijke oppepper als het gaat om een stukje invulling van werkgelegenheid. En vandaar lijkt ons dit toch een hele behoorlijke eerste aanzet. Ja. Hoeveel arbeidsplaatsen zijn zeker? Wij gaan er in de gegevens die ons ter beschikking staan op dit moment nog steeds van uit dat het zal liggen tussen de 100 en de 115 mensen. De gemeente Kollemerland heeft deze 100 arbeidsplaatsen hard nodig.
Met een werkloosheidspercentage van bijna 30% behoort de gemeente tot de zwaarst getroffen gebieden van ons land. Hetgeen ook duidelijk tot uiting komt in de aanblik van de streek. Veel te koop staande huizen, verveling, verpaupering. De mensen in Kolmerland willen graag aan het werk, maar het statenlid Hoijering gelooft niet dat Muiden Chemie daarvoor kan zorgen. Ja, het officieel voorstel gaat uit van 100, maar er wordt waarschijnlijk gestart met 5 à 10. En we hebben natuurlijk nogal wat ervaringen dat in de loop der tijd en ook in de toekomst arbeidsintensiviteit eerder afneemt als toeneemt. Dus ik denk dat wij straks een mooi stuk gebied kwijt zijn en er weinig voor terugkrijgen. Merk je op het vreesje? Ja, zeker wel. De Kroetfabriek, die je misschien je commercieel, zou je daar werk je willen? Nou, dat weet ik zo niet. Het lijkt me al lengte aan bij de werken. Hoezo? Ja, de boer kan echt wel loft in gaan. Dus daar ben je er net enthousiast over? Nou, ik net, nee. Nee. Ik wil blijven maar weer in de bouw. Ik wil wel werken, ja. Maar dit is echt niet alles thuis omringen net. Dat was er blijkbaar lekker meer. De verfrest die soms, dat jou niet dus. En als je een beetje werk houdt, dan weet je waar wij je top binnen zitten. Dan show je tenminste netjes wanneer een weekend doet. Nog net, het is nog wel hetzelfde. Nee, ik wil wel werken. Ja. Let je de rammel in het zuiden, nou, dan ben je al 3 keer ploffen. Hoe je net de ploffen. Kom jong, gas. Het is bekend dat deze fabriek in het verleden nogal eens wat ontploffingen heeft gehad. En ja, je kunt zeggen in een open gebied is dat het minst erg. Het is natuurlijk altijd erg, maar wat zijn de gevolgen van ontploffingen? Wat komt er vrij? Wat komt er aan productiestoffen vrij die daar gebruikt worden? Er is een grote terughoudendheid om ons daarover informatie te verschaffen. En ik denk ook dat de praktijk ons leert dat je daar dan niet al te zeer mag zeggen van dan maar het voordeel van de twijfel. Ik denk dat daar niet aangetornd kan worden op grond van dit meerderheidsvoorstel van het college. Een ontploffing bij Muiden Chemie in 1972 kostte aan 2 mensen het leven. Er vielen tientallen gewonden. In 1983 vallen er opnieuw doden en gewonden bij een explosie. In beide gevallen had het bedrijf de garantie gegeven dat dit niet kon gebeuren. Burgemeester Jongeneel van Muiden in 1972 in gesprek met het NOS Journaal. Men heeft duidelijk gesteld dat dit betekende dat er geen sprake meer kon zijn van explosies. Dat wanneer er hier iets zou plaatsgrijpen, dat dan hooguit tot uitdrukking kwam in een forse brand. Nu is het toch gebeurd. Wat is uw reactie nu? Met deze klap is het vertrouwen in dit verhaal ook weggeslagen. Ik denk dat de garanties die wij gekregen hebben als provincie ook van Muiden Chemie toch veel duidelijker wijzen in de richting van het is geen lopende bandproces. Dus je hebt heel geringe kans op kettingreactie in ontploffingen of in explosieven. En in die zin denk ik dat je wat dat betreft hier hele strenge voorwaarden natuurlijk ook en eisen moet stellen. Maar dat die kans praktisch uit te sluiten is. Daar hebt u garanties voor? Daar hebben wij op dit moment geen garanties voor. Wat wij daarvan weten is op dit moment dat gezien het proces het geloofwaardig is en aannemelijk is dat deze kansen op explosies daar praktisch uit te sluiten zijn.
Er zijn intussen 8 bezwaarschriften ingediend tegen de komst van de kruidfabriek. Het provinciaal bestuur van Groningen, 2 ministeries en diverse milieugroeperingen zijn fel tegen de plannen. Als hier eenmaal een chemisch bedrijf staat, dan is het natuurlijk uitermate verleidelijk om ook andere bedrijven aan te gaan trekken, elders uit Nederland vandaan of elders uit Europa vandaan, om hier een vestigingsplaats te organiseren. Het zou nog misschien te accepteren zijn als er elders in Nederland of in Europa geen ruimte zou zijn voor de Muiden-chemie om een kruidfabriek te bouwen. Ik noem het voorbeeld van de Eemshaven, waar al 12 jaar 600 hectare industrieterrein ligt, waar nog geen enkele gegadigde voor is. Dus ruimte voor een kruidfabriek op een industrieterrein in Nederland is er wel degelijk. En daarom stelt het ons teleur dat juist de Kolmerwaard, de Lauwersmeer moet worden gekozen als vestigingsplaats. De aan- en afvoerroute naar dit bedrijf toe, deze locatie, zal moeten gaan door een aantal dorpen in Friesland en met alle risico's van dien. Op dit moment lijkt het inderdaad zo te zijn dat dat niet anders kan. En als het dus niet een andere mogelijkheid meer is, dan denk ik dat je dus net in die dorpskern die voorzieningen moet treffen, waarbij je dus dit gevaar zo veel mogelijk uitsluit. En dat je ook zwaar laat wegen wanneer en op welke tijdstippen je dergelijke stoffen gaat aan- en afvoeren. Ik ben in droevig als ik me realiseer dat na de afsluiting van de Lauwerszee, wat dus al een ingreep was in het Waddengebied, dat ik daarna constateer dat de hoofdbestemming hier een natuurgebied moet zijn, dat Defensie dan komt met 2 militaire terreinen en dat dan weer nu een kruidfabriek gaat komen, dan denk ik, waar zijn we als mensen in godsnaam mee bezig als wij ons ruimtelijk gaan ordenen. Prachtig, Joop Hoering onder een paraplu, omdat het regende. Maar de reportage moest ook weer vanzelf wel teruggaan, want ja, die man uit Hilversum wint. Die wint er al en dat kun je net zomaar even stoppen. Dus, Henk Dijnem kreeg het trouwens gelijk, want de fabriek er kwam. In 1986 en in 1987 werd sluiten. Want toen gingen ze verkeerde wapens leveren aan Irak. Hè? Dat is, ja. En het gebouw is vertut eerst en volgens mij helemaal. Ja. Wie het hulp iets van, wij moeten daar in Lauwers maar wat te dwaan hebben. Dat is de neerzige hoeken van Friesland, als ik maar zeg. Ja, dat wil gelegen niet, hè? Dat je waar het wordt. Ja. Maar wist je dat ik een nieuwe fabriek weer inkwam? Of zo? Nee, volgens mij net. Nee, dus het gebouw zit er nog altijd. Dat zullen nog wel staan, ja. Dus uiteindelijk hier Joop Hoering gelijk. Die hier gelijk. Ja, die hier gelijk. Mooi. Dat we hier alles hoe de Kroetfabriek in 1985 in de Lauwersmaar. Een van de reportages die in Van het Gewest zie je in de tijd. En die wij nog eens uitsturen in het programma Gewest Friesland. Dat is de Nijmegen.